De hoeveelste, Mirella, ben je nou eigenlijk geworden? De vierde. De vierde, ja, daar gaan we weer. Het is toch een cliché aan het worden, hè? Ja, eigenlijk wel, want het komt wel in alle interviews terug. Ja, echt wel. En dan is het contact er en dan is die eerste single er. Ja, en dat ging allemaal heel snel. En jij bent de liefste was er dan, de eerste single. Dat was eigenlijk de eerste, Dat was de eerste. En dan nu met Marco de tweede, een oude zeeman. Maar het is, het gaat heel snel. Tot slot, Francis, ligt er al wat nieuws klaar? Nee, we zijn stiekem wel achter de schermen aan het denken. Maar daar gaan we nog verder niks over zeggen. Dat vind ik zo flauw. Nee, dat is heel flauw, maar ik mag het niet van Frank. Dus vraag maar aan Frank. Frank, ik hoor dat het mag. Ik denk het najaar dat we proberen iets uit te gaan brengen. En het zou best eens kunnen zijn, om een tipje van de sluier op te lichten, dat we een stuk gaan pakken, maar dat moeten we nog even uit laten kristalliseren, wat we ooit al eens op een album gezet hebben. Het zou zomaar een nummer van ene Pierre K. Kunnen zijn, Pierre K. waar we ooit een album mee opgenomen hebben. En daar zitten nog best op dat album hele mooie juweeltjes, want Pierre kan natuurlijk fantastische nummers schrijven. En er is dus toen destijds zaten we onder contract bij een platenmaatschappij en toen ging het nog zo dat de A&R-manager min of meer bepaalde welke single jij uitbracht. En nu kunnen we dat in eigen beheer allemaal gelukkig zelf bepalen. En dan ga je wel eens grasduinen. Ik heb toevallig ook gehoord, Corrie Konings heeft ook zoiets gedaan. Die zat dat te vertellen bij Max op tv. Toen dacht ik, ja, dat is eigenlijk wel een goed idee. Want soms zijn vergeten nummers, maar die zijn nog zo mooi. En dus zonder dat er eigenlijk niks meer mee gedaan wordt. Dat er waren albumstukken. En die liggen eigenlijk onder het stof nu. Als je die een beetje afstoft en je frist ze op, dan krijgt zo'n nummer weer een nieuw leven.